deelnemers hadden hier een mooie kist bouwd. En voor hun is het doel om zo snel mogelijk van de skoon te zijn. We doen 3 rondes en gemiddeld over die 3 rondes waar dan het snelst is, daar is ben prijzen voor. Vlient hier winnen 22 deelnemers. Hoeveel bent er dit hier? Dit hier hebben we 20. Zo'n boven of onder de 16 hier en een tredje boven de 16 hier. Hoe hoog is die kans dat ze dan vandaan komen? 4,5 meter. Het is een hele stallage. Ze werden op een hele bijzondere manier naar boven gebracht. Ja, er zit een heftruck achter. Daar hebben ze een bak opgebouwd en die takelt zien voor hier naar boven. Ja, ze maakt een helm op haar en we hebben wat eisen aan een zeepkist stelt. Lengte, breedte. Dit hebben we controle op die. Goeiedag hier. Ik denk dat de kogel naar de zwaarte kan. Wij zijn onze ergste nachtmerrie. Onze leeftijd ga je toch niet meer met een zeepkist eraf, hè? Lijkt me niet. Maar we hoeven maar 1 keer, dat is het goede nieuws. Ja. Verder ging het goed. Stoot er maar niet onder. Check heel. De kist bouwt en ziet ze. Ze zitten erbij. Daar zit ze aan te laden. Ja, oké. Vast. Ja. Ja, dan ben je snel niet op de maar dan zul je hem wel horen. Ja, zo'n idee dat deze mensen in doen. Even op benzine! Het wordt nieuwe vrouwen en seksten. Ga je steken? We vergeten wat de remje aan het einde. Het is goed ging gelukkig. Volgende keer maak je weer naaien. Je stond al je baan. Ik zei tegen hem, maar remje, want dat was een bij die baan of weet. Dus ik denk sturen met gas in. En toen je de kar steken, maakt er dus niks meer uit, want we hadden eerst de prijs. Weer de snelste? Ja, dit jaar wel weer. Was je niet bang met zo'n kleine karretje om naar beneden te gaan? Ja, de eerste keer altijd wel, maar daarna is het wel gewoon leuk.